Dat zo betjutten dat er zo'n 100 militairen bijkomen op de vleerbasis in Ljouwert. Om haar plak te aan moet er dan nijbouwd worden. De Johan Willem Frieso-kazerne zult dichtgaan. Nou ja, de berichtgeving die is echt niet goed. Als het gaat om het standpunt van de minister van Defensie en dus overgenomen door het kabinet, dat de kazerne dicht moet en dat de 700, 800 mensen elders ondergebracht moeten worden. Maar een officiële mededeling vanuit Den Haag heeft u niet? Nee, die heb ik niet. Maar mijn bronnen zijn wel zo betrouwbaar dat ik kan bevestigen dat dat erin komt te staan. De komst van de luchtmobiele brigade zou voor Friesland een soort extra werkgelegenheid betjutten. Op de vleerbasis lieke goed als bij orenbedrijven in de provincie. Doch vindt burgemeester Vert Kronen het een minplan. Ik vind het ook geen goede beweging. We moeten in het noorden samen optrekken. In Assen en in Leeuwarden staat werk onder druk. Maar de Tweede Kamer heeft al 2 keer gezegd, geen grotere krimp hier dan in de rest van Nederland. Dus ik vind dat Assen recht heeft op zijn arbeidsplaatsen en Leeuwarden. En niet samen vechten om het been en dat een derde ermee heen gaat. De bestuurders binnen het is dat een luchtmobiele brigade in Assen blijven mat. En als dat net kan, dan zou oorplitsing naar het Drinske Havelte voor de hand liggen. Wij hebben afspraken in het noorden dat wij geen instellingen, of in dit geval Defensie, overnemen van elkaar. Dus ik ga met de burgemeester van Essen, met de burgemeester van Leeuwarden, met mijn collega John Jorritsma, commissaris van de Koning, gaan wij zeggen de luchtmacht blijft in Leeuwarden en de kazerne blijft in Assen. En daar gaan we voor staan. Nevens burgemeester Kronen bleef de Ljouwerter vleerbasis iepen. Maar er is nog een soort onwis. Hoeveel arbeidsplaatsen blijven er over en hoe gaat het met nieuwe vliegtuigen? Dus er is nog heel veel onzekerheid. We weten niet wat er dinsdag bekend wordt gemaakt. Wat komt nog daarna? Dus daarom wordt het wel tijd dat Den Haag nu duidelijkheid geeft en eerlijk deelt.